Het wordt even, maar van de media kwam de zinnen toch meer en meer te vastgien. En dan merk je gelijk dat de zinnen krijgt het en dat het al je warmer onvielt. Ja, Joen en vannacht. Een vrij heldere nacht met kans op damp waar en een temperatuur om bij de 9 of de 10 graden heen. De wind net al te sterk, zwak of matig en die komt dan uit het westen en het noordwesten waai. En dan zetten we terug naar morgen. Morgen wordt het een verhaal van warmte, simmertemperaturen 19 tot 21 graden, op de eiland 18 of 19 graden. Er zitten er flink bij en let erop dat meer en meer bewolking. In de joentijd in de nacht toch wel kans op wat rein, vooral in het tweede pad van de joen wordt die kans op wat wierd waar grutter of een enkele bui. De wind uit het westen en noordwesten waai zwak of matig. En dan komt Pinkstermanje. Wichtig voor het keertje, wichtig voor de Alverstedentochten, onder andere op de fiets. Nou, we beginnen denk ik met een protte bewolking. Dan ik wil eens even wat rein. In de maand dan in de middag droge waar. Daar zitten er bij en 16 en 19 graden. En van de fietsers toch nog wel een stevige wind uit het noordwesten waai. En die zal matig en vrij krachtig wezen. En vooral let erop dat ik die vrij krachtige wind. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Jawel, op Tiese, Waasje en Toonsje. Temperaturen om bij de 15 of de 16 graden heen. Tiese en droge dag, Waasje en Toonsje. Per buikers stelt net al te volle voor en de zinnen bloedt er bij. En hoe het verder uitpakt en of de echte simmer in het pad nog eens keer komt, we moeten manje maar weer even in het waasje.